Ik ben eigenlijk een van de meest trotse vaders van heel de wereld om hierboven te mogen staan en dan te zien dat mijn zoon Tommy zijn eigen liedje op tv brengt. Ik vind het zo verschrikkelijk fantastisch. Ik gun hem ook echt alles wat ik hem maar kan gunnen. Mijn vader die kon niet zingen, die zong ongeveer hetzelfde als Canari, dus helemaal niet. Mijn moeder was een hele goede zangeres, zat in een koor vroeger, die heeft dat doorgegeven aan mij. Ik ben weer wat beter geworden. En als er nou in de genen zit, dan wordt Tommy natuurlijk een van de grootste van Nederland. Ik ben nog steeds 24 uur per dag bezig met de muziek. Is het niet met werken, met zingen, want ik doe wel 3-4 shows per week in Spanje. Dan is het altijd nog met muziek schrijven. Of ik pak een gitaartje, of ik ga achter mijn pianootje zitten en ik speel wat melodietjes. Of ik ben gewoon dingen aan het verzinnen voor mezelf. Gewoon toch altijd wel met die muziek bezig. Dat is je leven, dat blijft je leven. En dat zal je leven ook blijven leven. Ik ben nog steeds goed bezig. Ik schrijf nog steeds mijn liedjes voor allerlei mensen in Nederland onder mijn eigen naam, Ad van den Hurk. En ik doe in Spanje mijn gigjes en mijn dingetjes, omdat ik daar woon natuurlijk, wat veel mensen weten. En ik heb net een hartstikke leuk nieuw singeltje uit, lekker zelf geschreven. Het is leuk ontvangen in de media en het blijft afwachten, duimen en hopen dat het een klein beetje aandacht krijgt.